Ruim 80% van de Surinaamse kinderen ervaart geweld in hun thuisomgeving of daarbuiten. Dit blijkt uit een onderzoek van het ministerie van Sociale Zaken en Volkshuisvesting. Gisteren zijn er presentaties gehouden in het Courtyard Marriott Hotel, waarbij is ingegaan op de bescherming van kinderen in Suriname. Seksueel misbruik, gedwongen prostitutie, lichamelijk en geestelijk geweld zijn enkele van de type geweld die kinderen ervaren, zegt de waarnemend directeur van SOSAVO, Angela Salmo. Ze is voorstander van meer meldpunten in Suriname. Er zijn 3 meldpunten, en wel in Apura, Coroni en Paramaribo Zuid. De 2 eerste die zijn opgezet naar aanleiding van de calamiteiten die zich daar voordoen. En dat was dus dat kinderen werden misbruikt. En dat van Stibula, dat er dus sprake was van prostitutie. Dat is een kinderrijk gebied en alleen daarvan heeft het ministerie van Justitie en Politie gemeen om meldpunten op te zetten. Helaas is het zo dat er nog meer meldpunten moeten worden opgezet met duidelijke taken en bevoegdheden. Het is heel goed, omdat het een verkorte manier voor de burgers is om calamiteiten met betrekking tot het kind aan te geven. En dat wij dus in actie kunnen overgaan. We hebben ook gesproken over ontwerpen het kinderombudsman. Dat moet dus een watchdog worden om te gaan kijken van hoe is het gesteld met de kinderen in Suriname en waaraan verder gewerkt moet worden. Wij streven als technische commissie ook dat er een onafhankelijk instituut wordt opgezet die eigenlijk het kinderrechten gebeuren in Suriname gaat monitoren. Salmo ging ook in op de Suriname Multi-Indicator Cluster Survey, een onderzoek dat in 2018 is uitgevoerd. Toen is onderzocht hoe wordt omgegaan met HIV/AIDS in gezinnen en of kinderen voldoende toegang hebben tot schoon water. En we hebben daar gestrest over een aantal onderdelen. Zoals hoe gaat er men om in de opvoeding van kinderen. We hebben gekeken naar hoe bewust is men van onder andere HIV. We hebben ook gekeken naar een stukje gezond drinkwater en sanitatie. Daar coronavirus een hot item is, hebben we dus daar gekeken naar hoeveel mensen eigenlijk hun handen goed wassen. En dat bleek dat het ongeveer in de 60% zit dat zijn handen goed was. En dat moet natuurlijk veel meer worden. Er is nu een bewustwordingscampagne die is opgezet door het ministerie van Volksgezondheid dat we beter onze handen gaan wassen en zo. Waarnemend directeur van het ministerie van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, Angela Salmo. De presentaties zijn bijgewoond door DNA-leden, vertegenwoordigers van politieke partijen en niet-gouvernementele organisaties. Na de presentaties is er een paneldiscussie gehouden waarbij voorstellen zijn gedaan om te komen tot oplossingen voor de problemen waarmee Surinaamse kinderen kampen.